je gauw naar dit verhaal. Tomke is een kroade. Jongen, wat stiert het kers heeg. Dat zullen we gauw eens even menen. Cornelia helpt de meermachine uit het hok en de kroade. Maar je wil niet helpen, Cornelia. Ik en Janne Joe en Romke. Oh, dat is leer van je. Weet je wat? Ik meen en Jim smiet het gas in de krode. En daarna breng je het gas naar de compostbult. Oké. Brom, doet de meermachine. Janne Joe en Tomke smieten het gas in de kroade en rieden het voort. Na je skofke is het gasveld keel. Zo, dat zit er weer picobello uit. Nou, Jim had mij hartstikke goed geholpen, ja. Ja, en de krode is leeg. Maar nou, niet meer. Nou zit ik in de krode. Trouw, jongens. Die ondaugenske Romke. Ze mat al hier een beetje leidje. Tomke en Janne Joe pakken de krode vast. Ze draven de tuin terug. Locht uit en dan de bocht weer om. Romke vindt het prachtig. Joepie. Verder, jongens. Ik ken het meer. Oh, nou, ik net. Stop je, Janne Joe. De krode stiet stil en Romke wipt eruit. Nou wil ik in de krode. En dan was dat mij trouwen, Tomke. Oké? Nee, er. Nee, ik wil eerst. Oh, Het is trouwens uw krode, dus. dat vind ik nou stom van mij. Ik ken toch lekker eerst. Nee, ikke. Nee, Ikke. Nee, ik. Oh, wat krijgen nou? Ikke. Ruzie om een krode? Ik. Oh, het moet net gekker worden. Wachtje. Ik heb een heel goed idee. We zetten de krode aan de kant en ik maak je van Jim een krode. Hé? Een krode? Hoe dan? Dat zul je hem wel zien. Doe eerst maar, Tomke. Zet 10 handen er eens van die op het gas. Sa? Ja. Cornelia pakt hem stevig bij de heupen Ja. Oh. en dan tilt ze Tomke zijn skonken op. Tomke ziet nou alleenig nog op zijn hand. Hier hebben ik rode Tomke. Ren maar voorzichtig vooruit op die hand. Ja, dat gaat goed. Ik hoor die wel vast. Wat een gekke krode. Nou, daar wil ik net niet zitten. Oh, ben ik nou een keer, Cornelia? Ja, hier. Tomke rent nog een lied eindje. Ik ben al heel fier, Cornelia. Ja, dat is een geweldige krode, Tomke. Wow. Maar nou maar Janne Joe. Oké. Cornelia maakt van Janne Joe ek een krode. Daar giet krode Janne Joe oer het gasveld. We kunnen wel een wedstrijdje doen. Wat hoe de streep komen kan. Nou, die had woen. Oh ja. Ja. Oh, wachtje. Dan maak ik even een streep van die springtouw, Tomke. Dat lezen we jiddel. Tomke mij eerst weer de krode wijzen. Als ze kleerstenen, roept Janne Joe. 1, 2, 3. Vlug rent Tomke op zijn handen vooruit. Op de streep daar. En ja. Hij komt er krekkel rennen. Ja. Hé. Oh. Nou, naar Janne Joe. Heb je nieuw? Dat is haast met een streep. Oh ja. Dat kist het. Ja. Goed die Janne Joe. Lieke vier als Tomke. Je binnen beide krode kampioen. Yes. Maar nou, maar stou ik een krode wezen, Cornelia? Ja. Cornelia is een krode. Cornelia is een krode. Een krode.
Ik, Ja! een krode? Nou, doe dan maar. Cornelia boert voor roer op het gas. Tomke pakt een voort en Janne pakt een voort. En dat gaat schier. Ze tillen en tillen. Maar Cornelia komt amper vooruit. Ik ben te zwier en te grut om een krode te wijzen. Zo kom ik nooit door de streep. Wat sneu. Maar ik weet al wat. Help me eens even, Tomke. Oké. Ja, wat? Even later zit Cornelia in de echte krode. En Janne, Tomke en Romke truwen haar mooi oer de streep. En Sa Is Cornelia een echte kronenkampioen? Cornelia, papa. Romke, Cornelia en Tomke zullen eten. Het verhaaltje is nou uit. Maar voordat ze aan tafel gaan, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Bij de Tomke-uitstuurings is meer themamateriaal te verkrijgen, zoals boeken, spultjes en handleerings. Zoek op tomke.nl voor meer informatie. Vies je dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.